enorme haast. Ik denk dat we de trein alweer niet gaan halen. Welkom bij de vlog. En ik ben Femke. Nou hebben wij, zoals we zijn, toch gekozen voor het reisadvies wat is komen te vervallen. Hij komt donderdag uit, hoor. Volgende week. Als het goed is, hè. Een hele goede geile morgen, Daddy Girls. Ik hoop dat je me een beetje ziet door het soort van nog half verslagen spiegeltje. Spiegeltje aan de wand. Wie is het allermoest van het land? Ha, bitch, that's me. Vandaag gaan we weer wat leuks doen. Dit is op de set bij. En vandaag zijn we op de set bij, of gaan we naar de set van Numidia en Femke Louise. Zij hebben een nummer opgenomen en daar wordt vandaag een videoclip voor geschoten. Ik ga samen met Daan naar Rotterdam. Dus dat is wel een eindje met de trein, maar prima, we hebben Zaandam ook overleefd. Zo, girl, I think we're ready. Als ik weer zo ver moet lopen, echt waar. Maar vanavond gaan we lekker aan de zuip, dus dat is wel een pluspunt, want dan hebben we nog iets om naar uit te kijken. En ik ga eerst nog wat editen voor een andere video die later online komt, volgende week vrijdag, denk ik. En eentje die vanavond online komt. Dus dat moet ik ook nog even uploaden. Ik ben iets eerder opgestaan, zodat ik hopelijk alles red. Want ja, anders ben ik altijd weer te laat. En dan staat daar weer 3 kwartier te wachten. Willen we natuurlijk niet. Dus ik ga me nu klaarmaken. Zie je in deze video. Doe alvast dat duimpje omhoog. En je mag natuurlijk altijd gratis even abonneren. Voel je vrij, want ja, het kost geen cent. En dat vind ik op zich best leuk. En dan ben je meteen fan van de Daddy Girl Family. Leuk, hè? Ik ga me even klaarmaken. And hope you girls are ready for this new video. Ik heb wat aangetrokken ondertussen. Maar dat is niet wat ik aan moet voor de shoot. Want ik moet iets Amerikaans aan. Maar ik heb vanavond dus nog een huisfeestje bij een vriend van mij. Dus ik moet nog even kijken wat ik met mijn outfit ga doen. Want ik ben eigenlijk met geen enkel ding echt tevreden. En ik wil ook niet hetzelfde aan naar Jair. Want al die dingen die ik misschien aan ga doen, dat vind ik wel leuk voor de shoot. Maar niet om dan vanavond ook zeg maar bij andere mensen te vertonen dat ik denk, ja. Oké, ik had dus eerst deze trui gevonden. Die is wit. Met wel een beetje een logo erop ofzo. Maar ik kreeg niet echt een Amerikaans gevoel hiervan. Meer een beetje middeleeuwen of zo. Ik heb nu een trui aan. En die ga ik heel even in de spiegel laten zien. Dit is echt een tyfus oud ding. Maar dit is wel een beetje met die letters van klein beetje Amerika of zo. Misschien dat ik maar gewoon voor deze ga. Maar dit kan ik echt niet vanavond aan. Dus dan moet ik wel echt weer iets anders. Maar dan doe ik dan denk ik maar die tas meenemen. Ik heb ondertussen trouwens nog steeds niet ontbeten. Maar ik wou echt even zoeken naar een outfit. Dus ik denk dat ik deze dan maar gewoon over mijn shirt aan doe voor in de video clip. Nee, nog steeds niet tevreden. Ik wil eigenlijk zo'n baseballjack. En die hadden we vroeger wel. Alleen die zijn weggegooid. Dus ja, dat is een beetje jammer. Maar ja, misschien dat ik maar voor dit ga. Ik bedacht me denken dat ik wel nog een bomberjack heb. Dat is ook wel Amerikaans volgens mij. Dat zie ik ook altijd heel veel van die basketbaljongens in Amerikaanse films meelopen. Dan zou mijn outfit zo worden. Ik denk dat ik deze broeken dan onderaan hou. Maakt het wat lichter of zo. Nou, blauw is een hele neutrale kleur, dus dat kun je eigenlijk altijd wel matchen. Nou, een rood. Jack is te klein geworden. Maar misschien voor het Amerikaanse idee voor langs de zijlijn om te juichen als publiek. Best een leuk idee. Oké, ik denk dat ik mijn outfit gevonden heb. Dan gaan we nu ontbijten en moet ik ook nog even editen, want dat heb ik ook nog steeds niet gedaan. En make-up doen, want dat heb ik ook nog niet gedaan. En tas klaarmaken. Ik moet eigenlijk nog heel veel doen. En voor ontbijt ga ik een broodje haring eten. Mijn pap heeft net een haringje. Oh, het zit hier niet in. Waar dan wel? Oh, ja, klopt. Nou. Gehaald. Normaal vind ik kibbeling lekker, maar ik heb nu haring gehaald. Maar dat vind ik ook wel lekker, dus ik ga nu even een broodje haring. Ik ben net gesetteld hier. Ik ga zo meteen even op mijn laptop hier de dingen uploaden. En ik wou echt gewoon je vrouw opzetten, want ik ben opnieuw begonnen. Zie ik in één keer dit langskomen. Bodypop. Het is K3 dans. Ja, nu lust op de muziek. Kusjes, soldaten. De oude K3 was toch beter. Sorry, ik moet het ze meegeven. Echt dansen met jam. Maar dit. Sorry. Oh my god, dit is toch niet de nieuwe K3? Of zijn ze alle drie helemaal anders? Huh? Dat heb ik echt wat gemist. Er zit een hele nieuwe K3. Omdat ze in één keer zeggen voor onze videoclip. Ik dacht dat het danseressen waren in plaats van niet K3, maar dat ze deden voor K3. Oh my god, is dit gewoon de nummer?
Ik ben shook, y'all. I'm shook. I'm shookat. Nee, oh my god. Nou, dat is echt een downgrade. Goed, man. Ondertussen kijk ik even gewoon zijn vrouw op de tv. Ik moet over ongeveer, nou ja, een kwartiertje weg. Iets minder zelfs. Een make-up spiegeltje. Oh, dat is de verkeerde kant. Het lijkt wel een lachspiegel. Is het deze? Ja, dat is beter. Naar beneden gehaald. Want dan kan ik nog even uploaden. En mijn make-up snel gaan doen, want ik heb zoveel haast eigenlijk nu weer. Dus ik hoop dat het allemaal lukt. Ik zit ondertussen op de fiets, ik heb enorme haast. Ik denk dat ik de trein alweer niet ga halen. Ik weet ook niet of je me hoort, dus ik praat een beetje harder. Maar ik heb wel mijn hele tas mee. Voor vanavond, met make-up en alles. Dus, en de video die ik wou uploaden is geüpload. Die komt om 6 uur online. Dus dat is allemaal gelukt. Ik ben alleen net 2 minuten aan de laatste kant. Maar ja, er gaan meer treinen op een dag, gelukkig. Kijk hem roken, kijk hem roken. Niet goed. Nou, we hebben inderdaad het ding niet gehaald. Maar er gaat er één over een paar minuten, 10 minuten. Dus we gaan die trein nemen. Dan gaan we naar Tyfus Rotterdam. En dan moeten we weer helemaal terug, want dan moeten we hier drinken. Wie verzint het dan ook? Het was eerst in Amsterdam. Maar toen kwam ze last minute dat het in Rotterdam was. Het was eerst misschien nog Leiden of Almere. Maar het is Rotterdam geworden, het verste van allemaal. Tyfus. Nou, de trein die we nu gaan nemen is nog 8 minuten. Dus roken we even een peukje. En we moesten een Amerikaanse outfit aan. Nou, dit is dames Amerikaanse outfit geworden. Nou, het mag ook schooloutfit zijn, hè? School-outfit. Maar we hebben wel allemaal ons rugtasje mee. Ja. En ik heb mijn rugtas in mijn andere tas. Dus we zijn helemaal goed voorbereid. Nou, kijk wat er maar uitzicht, mensen. We zijn in Lidda. Daan is lekker gezellig weer vandaag. En jij vraagt lekker. We zitten nu in het treintje naar Rotterdam. Alleen, we stappen er bij Den Haag nog iets uit. Ik weet niet hoe dat station heet. Ik vind altijd Wereldoorlog 1, maar het is ook een NO en dan een E, maar Wereldoorlog 2, dat, zo noem ik het altijd. En dan, we hadden dat reisadvies was komen te vervallen. Nou hebben wij, zoals we zijn, toch gekozen voor het reisadvies wat is komen te vervallen. Omdat toch, ja, bij Daan reed hij wel nog, bij mij reed hij niet meer. Dus we gaan gewoon een gok wagen, want dan zijn we toch iets eerder. En anders moeten we een kwartier lopen. En de vorige keer dat we naar Femke gingen in Zaandam, hebben we zoveel gelopen, meid. Dat gaan we nu niet doen. Ik ruik nog net veel. Ik ruik heel lekker, een beetje ruiken. Oh ja, dus als de camera uit staat, ga je natuurlijk een shotje nemen. Wat moet ik ruiken? Het is het. Oké. Okay. Oh, het is anders dan andere vodka. Dit is met blueberry. Oeh. Oké, okay, triggered. Ik heb hem meegenomen uit Noorwegen. Lol, wat zo schattig. Nee. Zou je niet eens voor mij meegenomen? Was dat Noorwegen? Dat weet ik niet. Noorwegen. Zou je niet eens voor mij meegenomen? Lullig. We zijn ondertussen aangekomen op Rotterdam. Nee, trouwens niet Rotterdam. We zijn wel Rotterdam, waar zijn we nou? Hey, wel, hey, de Erasmusbrug. Ik denk dat we net als Thomas van Gins voor vragen of je 24 uur laatst met ons wil. Het is gelukt, we zijn in Rotterdam. Nu gaan we met de bus naar de set toe van de videoclip. We zijn even naar het toilet geweest. Maar we zijn er, waar is de spiegel? Hier. Zijn we er klaar voor? Ja. Jawel, alleen moe en ja. Maar we hebben er wel zin in, zagen al mensen buiten staan. Dus we gaan nu naar boven, naar de eerste verdieping. Ik ga even kijken wat ik kan filmen, dat jullie het wel zien. We hebben er zin in, het is toch weer verplaatst naar 4:30 in plaats van 4:00. Het zal vast wel uitlopen, mensen stonden al in de file. Dus we zullen het wel zien hoe het loopt, maar we're excited. We zijn binnen. We zijn hier mensen heel enthousiast aan het, hoe noem je dat, basketballen. En het is alweer een half uur uitgelopen, dus ik zit hier al een half uur met al die trillende ballen steeds op de vloer die tikken. Het wordt helemaal lijp. Nou, we moeten nog een half uur wachten, 20 minuten. Dus Daan, wat gaan we doen? We steken even een peukje op. Er was een vertraging, dus ze zijn zeg maar, verlaten we gewoon het opbouwen. Dat gaan ze nu doen. Nu is er een deel ervan. Met camera's en licht en zo. De buitenkant ligt cheerleaders. Oh, leuk. Cheerleaders. Maar Anna kan het don't. Maar wij niet. Wij niet, wij niet. Ja, er staan inderdaad een paar cheerleaders. Oké, mensen, ik sta hier samen met Charlotte. Ik heb haar net ontmoet en zij vertelt net dat ze ook al figuurt bij, wat noem je er meer? Bij Kevin en bij MRD, Jurda. Kevin is een rapper toch? Zo'n Nederlandse belang. Ja, ik ken hem niet zo goed, maar ik weet volgens mij één nummer van hem. Ja.
dat ik het zien heb. Toen dacht ik, oké, dit is niet helemaal mijn muziek. Nee. Maar ik vond het wel heel grappig. Ja. Ik zei het tegen Char dat ik de haar zo leuk vind. Ik heb zelf namelijk zo'n opzetstuk dat ik ook mijn haar zeg maar naar achteren doe. Omdat ik heel erg fan ben van Nicky zelf. Ja. En dan vind ik het haar zo. Ik zeg ook zo'n fase gehad, dus anders vind ik niet zo goed. Dus ik, daarom snap ik het net. Toen dacht ik, oh my god, ik ben echt fan. Thank you. En ik vind dat roze make-up ook leuk. Thanks, doe mijn best. Het enige puntje is, Femke, het loopt weer heel erg uit. Alweer. Ook vorige keer. Hoe vorige keer was ook bij Kevin en zo, of dat niet? Altijd, flipshoots altijd. Altijd. Ook heel veel, of wat van gewoon? Veel? Ja, vorige keer, nou ja, ik hoorde net van een andere chick, die was ook bij Boss Bitch. En daar was het haar er nog niet. En toen was het even kijken, toen moest ze om 3 uur beginnen. En ze schoot het eigenlijk pas om 10 uur 's avonds. Dus het was 7 uur vertraging. Ik heb vrienden Daan die daar zitten, die waren om 11:30 eigenlijk. En we begonnen om 3 uur. Dus 3,5 uur vertraging. Maar ja, van 3 tot 10 is echt 7 uur, dat is wel goed gedaan. Ja, niet zo. Fix it. Oké, nee, wij gaan nog even wachten. En hopen dat Famke zo meteen klaar is. Want zij zegt dat ze een show heeft om 19:30. Ja. Dus dat is een pluspunt. Misschien dat ze dan een beetje tempo moeten maken. Drop it low. En nog steeds wachten op Fam. Het duurt echt lang. Ik vind het echt ongemakkelijk. Nou, boeien. Kom op mij, het wij zijn niet maar, hè? Oh my god, zo sexy. Je moet meer je kont forceren, maar zo. Je komt dan wel op YouTube. Oh, ik wel, ik ben er zo. Ik wil er wel. Hi. Welkom bij de vlog. En ik ben de Femke. Ik ben de nieuwe Monica Geuze. En we zijn er nog steeds natuurlijk. En we hebben nu clips to you know. En ja, ik voel me nu al fucking famous. Ben je aan het filmen? Ja. Oh my god. Nee, we moeten nog wachten. Dus iemand kwam met het idee om nog even een peukje te roken. Dus die zijn we buiten in het zonnetje. Heb je een kanaal? Wacht even, heb je een kanaal? Hoe heet je? Ik zag zijn video gisteren. Ik heb een vlogcamera, ik vlogde ook. Maar toen... Ik had geen zin om geld. Hoe heet je? Attitude, maar dan met GU ervoor. Maar ik weet wie dat schrijft. Thank you. Ik ga even net door, dan haal ik nog meer drinken, ja? Ja. Leuk dat jullie er weer zijn. De media is hier aan het dansen, of nou, zij staat te kijken. Maar... een paar cheerleaders. Ze zijn niet helemaal synchroon. Ben je aan het vloggen? Ja. Heb je popcorn schat? Kom ook eventjes. Het mes met je broeken, hè? Lekker ding. Kijk, de fabulous zijn.
De media. Hij komt donderdag uit, hoor. Volgende week. Als het goed is, hè? Oké. Die wil je? Nee. Naast je staan, alsjeblieft. Omdat je zo graag. Nou, meiden, het zit erop. We hebben gefigureerd. Ik vond het een leukere set dan Boss Bitch. Het was meer gaande. Ook een leuke eindscène gedraaid. Nou ja, dus jullie het allemaal terug in de vlog. Nu zijn we klaar. Ik ben dood op. Leuke vrienden gemaakt. Dat is ook leuk. Leuke mensen. En nu gaan we terug naar Haarlem. Shout-out naar Joost, want die gaat mijn wijn kopen en mijn pizza. En dan gaan we door naar Jerry, want dan gaan we eindelijk zuipen. Meid, ik kan niet meer. Ik weet niet of ik nog heel veel verder ga vloggen, want ja, alles is nu eigenlijk wel aan bod geweest. En de avond verder ga ik niet vloggen, want dan ben ik super dronken en mijn batterij... Nee, trouwens, ik heb eigenlijk gewoon een powerbank, dus dat is bullshit. Maar ja, dan wil ik gewoon lekker zuipen en ik ben zo kapot van deze dag. Dus misschien dat ik hierbij de vlog al afsluit. Doe een like, duimpje omhoog als je deze video leuk vindt. Shout out naar Femke, thank you voor laten figureren opnieuw. Shout out naar Jordan Entertainment. En bedankt voor het kijken. Word lid gratis met abonneren van de Dirty Girl Family. En love you guys. See you in the next video. I'm a bad motherfucker, what the fuck I look like.